superleuk. De hele familie is gewoon prins en prinses. Oeh. Zou je de hond dan ook Hofnar. op de hofnar? Daar is hij weer. Chris, Nikita, Jules en Isabella. Bedankt voor je komst. Als je een bericht wilt achterlaten, kun je dit nu doen. Hallo. Is er ook iemand thuis van de prinsfamilie? Een van de hoogheden, misschien. En zo ja, zou die dan ook de deur open willen maken? Moet ik afsluiten met een hekje of zo? Oh, zo, hij gaat. Ja. Hallo! Hoi! Nikita! Ja, dat klopt. Ja, hallo! Hoi. Oh, het ziet er leuk uit. Ja, leuk hè? Ja. Het is prinses Nikita ook nog, hè? Ja, nog even ja. Oh, wat nog even? Ja, we zijn bijna klaar hè? Staat dit hier al het ganse jaar dan? Ja. Echt hoor? Ja. En wanneer ziet je dan niet meer? 23 november draaien we af als prinsenfamilie. Ik heb nog nooit ergens meegemaakt dat het ganse gezin dan prins en prinses is. Ja. Is dat iets typisch van Houten? Nee, helemaal niet. Nee, maar dat wordt een grote wens van ons. Vertel. We zitten allebei in de verenigingen, in de jeugdvereniging en in de grote vereniging zeg Dick maar. en Chris, die man. Mijn man Ja. is bestuurslid in de grote vereniging en ik ben voorzitter van de kleine vereniging. Van de jeugdvereniging dan. En mijn kinderen zitten alle twee in de jeugdvereniging ook. En ja, als bestuurslid en al helemaal als voorzitter kent ze niet, zeg maar, iedere keer als zijn kinderen of als ze zelf prins wil zien, die functie zeg maar neerleggen. Dus Ja. dat ze niks is. Ja. Dus we hadden gezegd, we zouden een leuk idee zien om dat gewoon allemaal samen te doen. Dit is misschien wel iets unieks in de ganse provincie. Ja, ik denk met het ganse gezin zou best wel uniek kunnen zien. Ik weet in Valkenberg hebben ze ook de papa is prins en de zoon is prins, zeg Ja. maar. Maar we zien het wel met z'n vieren en we hebben ook geen alle familieleden. Dus ja, vrijwel iedereen. Hè, want een huwelijk is dan, als de prins, dan is de vrouw van de prins is dan ook bijvoorbeeld prinses of zo. Ja. Maar dit heb ik nog nooit meegemaakt. Ja, Dus we reden hier langs. ja ik zag het. Ja. Oh, en daar is nog even door zitten te denken van, zal ik openmaken of Ja, niet? ik denk, oh wat is dit nu? Ja. Dus jij hebt dat, want wie heet dat hier dan? In Houten-Wurse gevroeg? Of Het is er een een beetje kiesgroep? van beide. De kind zich zeg maar een beetje opgeven zo door het jaar heen. Zo van, ja, zou ze dat willen? Dat wordt natuurlijk ook wel eens vanuit het bestuur worden er wel eens vragen gesteld zo in het seizoen. Zo van, zou ze daar interesse in hebben of zo gaat. En we hebben dat wel eigenlijk al een tijdje vastgelegd. Van als we dat dan willen we daar ook wel grote tijd voor nemen om dat allemaal goed te regelen en organiseren. Want we hebben natuurlijk ook dan 2 programma's wat ze niet van elkaar Ja. zeggen. Want die hebben we ook geprobeerd voor zoveel mogelijk te combineren. Dus de grote zijn met geweest naar de kinderactiviteiten en de kinderen zijn met geweest naar de grote activiteiten. Dus we hebben eigenlijk, een heel druk programma gehad. ja, maar Ja, superleuk toch? ja, het leuke was, we hebben ook gewoon een unieke medaille laten ontwerpen. Boven ook echt met z'n veren als soort van karikatuur zeg maar opstaan. Waar dan ook echt prinsenfamilie Ja. op staat. Heb ze er nog een, hè? Ja, ik heb er een, maar dan moet ik gewoon zoeken. Of je ziet nog niet met het seizoen bezig. Maandag is pas de 11e van de 11e. Dus dan gaan we pas alles weer opduikelen zeg maar, van de carnavalspullen. Oké, dus dit heet niet, je hebt niet een vitrinetje gemaakt? Nog in het, niet, nog nee, niet. nog niet. Nee, Dat nee, komt zeker pas als het dadelijk Als helemaal het dadelijk klaar is. klaar is, dan krijg je ook de overgebleven medailles wat we nog eventueel over hebben en zo. Oh. Ja, bleven die over. Hey, en de kids, Jules en Isabella, Mhm. wat vonden die ervan? Ja, die vonden dat wel heel spannend. Voor Jules was dat echt wel een droom om uit te komen. Ja? Die is eigenlijk al vanaf tot er 2 jaar is, vanaf dat we eigenlijk heen naar het dorp zijn verhuisd, is die echt, wilde echt heel graag prins worden. Toen is er echt ook met een aanraking gekomen, in contact gekomen. Wat is het prinsenschap en zo gaat allemaal. Loop eigenlijk al van kleins af aan, loop al overal met. En voor Isabella, kijk, ze was eigenlijk misschien net ietsje te jong om dit allemaal 100% met te maken. Maar ze heeft wel alles schoon gedaan. En ja,
de emoties komen dadelijk flink los bij Jules. En bij Isa misschien ietsje. Maar ze vindt het wel, ja, ze vond het wel echt leuk. De jurk aan, de kroontjes erop, altijd de haren gedaan hebben. Want wie al dus, Isabelle? Ze is nu 8, dus ze was toen, ze was toen 7, zeg maar, wie ze dus en prinses Jules? werd. Die is nu 12, dus die was toen 11. Ja, dus er zit een beetje leeftijdsverschil in. Maar op zich moet ik zeggen, ze heeft zich echt wel kranig geweerd daarin. Ze is echt euvel met naartoe gegaan, ja. Maar die kregen dat dan ook met de paplepel ingegoten, denk ik, van u, of niet? Ja, Jules is natuurlijk vanaf 2 jaar hij komen wonen, dus die is dat toen pas eigenlijk metgekomen. Maar dat is een jaar geweest tot mijn zusterke prinses was van Houten. Dus is er daar eigenlijk wel heel veel bij geweest. Ja, mijn dochter is verwekt geworden tijdens de carnavalsperiode, wie ik hofdame was bij mijn mam. Toen was mijn mam prinses, toen was ik hofdame. Toen moest ik tegen mijn mam in de carnavalsperiode zeggen, mam, ik mag niet meer drinken, want ik ben in verwachting van mijn dochter. Nou, zoiets... En dat is subschuld, hè? Sub is schuld. Die hadden een zitting toen en toen smaakte het allemaal best wel goed, zeg maar. En toen dacht ik... Dus dat wordt nog ieder jaar even leuk gehaald, altijd. Oké. Oh, ja, nee, en... dan moest ze natuurlijk... er moest wel net doen alsof... dan er niks aan de hand is. Wie van mijn dochter in verwachting was? Ja, dan heb ik dat natuurlijk wel... Eigenlijk ben ik erachter gekomen op tweede kerstdag. Toen ben ik even stiekem, tot ik het voelde, tot ik het raarste dag van de klop gaat niet helemaal. Toen ben ik stiekem eigenlijk een tas gaan halen. En toen dacht ik, als het dit is, dan heb ik een cadeautje nog. En als het niks is, ja, dan gooi je het in de prullenbak en dan is het prima zo. Oh. En toen was het. Dus toen moest ik eigenlijk meteen best wel snel eigenlijk zeggen van, En dat werd Isabelle ook? Dat werd Isabelle ook, ja. Ja, nee, dat is ook... Briljant. Op de receptie is er nog uitgebreid nog een keer ter sprake gekomen door de vereniging van SUB. Van, weet je nog wie gezellig het toen bij ons was? En dat er gaat uit is gekomen wat hij nu staat als prinses zijnde. Geweldig. En het uitkomen, wie duizen dat dan met een gans gezin? Dat hebben we stiekem gedaan, ja. Want eigenlijk hebben we normaal als grote de zaterdag. Ja. En de jeugd staan of de zondag meteen erop of het weekend daarna. En voor eigenlijk gezegd, nou, het was een beetje een geluk bij een ongeluk. Dat is toch weer een paar jaar geleden. Hebben we weer een ongeluk met de praalwagen gehad. En dat is een beetje minder leuk uit. Maar daardoor hebben we wel zeg maar, een soort van smoesje kunnen gebruiken dat we geen financiële middelen hadden om een zitting los te organiseren en dat we het daardoor zeg maar, samen moesten doen. Oké. Dus ja, en toen hebben we dus, werd eigenlijk gezegd in het moment van het uitkomen, zeg maar, heeft de voorzitter gezegd van hij komt het grote prinsenpaar. Ja, toen zijn we opzij gestapt en toen kwamen de kinderen ook in vol ornaat ertussenuit. Wie reageerde de lui erop? Ja, er waren er natuurlijk wel een aantal die wat het al wel in de gaten hadden, omdat er toch wel dingen samen waren. En we hebben het er wel al eens over gehad en er zijn echt wel lui geweest van, zou dat niet een leuk idee zijn? Dus er waren wel speculaties, maar ik denk dat het uitkomen zelf en vooral wie er erop stond qua kleier en dat wel gewoon... Ja, het waren in ieder geval onze droom. Ik weet niet of het van de andere ochtend was, maar als ze naar de foto kijkt dan geweldig. Maar wie duidt dat? Want hij staat dik best nog prinses, maar hij staat een oud prins voor dich. En dat gaat dan echt in de kleine urkes gaat dat door. Ja. Wanneer heuken dan de kleintjes af en waar blijven ze? Niet. Oh, die slepen gewoon ergens op de jassen of zo? Ja, of niet. Nee, veel hebben eigenlijk echt gezorgd dat we het seizoen niks anders deden. Dus we gingen niet naar familie toe. Nu moet ik ook zeggen, mijn ganse familie zit ook in de vereniging erbij van mijn kant. Dus die waren ook altijd overal bij. Maar we hebben ook gezorgd dat er geen sporten waren, geen clubjes. Dus tot voor als we dan een moment vrij hadden, tot ze zich ook rustig gewoon met de tablet op de bank konden zitten. Of zo. En ja, zo zien ze eigenlijk wel. En nu mogen we ook zeggen, vooral de Prinsentempel hadden we weer op Vroenhof in Houten. Dat was nog de oude café van mijn stiefpap. Dus als we daar dan afsleten de laatste uurtjes, dan lachten ze zich wel de neer daar. Of lachten ze zich bij mijn mam de neven de neer. Aan alles gedacht. Aan alles gedacht. Ja, vooral wow. op de Prinsenwagen. Mijn schoenbroer met mijn zusterke hadden hun eigen SUV bestickerd met prinsenfamilie. Dus overal boven naartoe gingen, werden we gechauffeurd.
Met stickers en al erop. Super cool. Ja, wel echt chic. En wie gaat het aftreden nou dadelijk? Ja, weet ik niet precies, want ik heb er natuurlijk niks... Ja, ik heb Dat er wordt voor ook geregeld dan? Nou ja, mijn man deed dat zelf ook geregeld omdat er in het bestuur zit, maar... ja, het wordt grotendeels voor is geregeld. Ik weet dat voor gaat van... Ja, mijn dochter is zo dansmarieke. Dus we treden wel ook gewoon samen af. Waarschijnlijk eerst de jeugd en dan de grote in ieder geval. Dus Veerdaan in dit geval. En dan gaat mijn dochter dan nog een verrassingsoptreden geven met haar nieuwe dans. En dan, ja, dan is het einde. Dan mag je voor een afscheidswoordje met z'n allen doen. En dan, Ga je zich ook nog een trunken laten misschien? Ja, zeker. Ja? Ja. Nu denk ik nog, oh, het is wel goed. Maar als het dadelijk zover is... En vooral als ik dan ook nog dadelijk mijn eigen kinderen zeg maar, moet ontdoen van hun prinsen spullen. Dus de steek en de kroontje en de scepter. Dus dan is het wel af. Geniet ervan. Ja, dankjewel.